Yo, welkom bij Weber Tuning. Leuk dat jullie weer kijken, ook voor de nieuwe mensen. Welkom. In deze video gaan we met Bimmercode weer iets leuks coderen aan mijn BMW F31. Wat gaan we coderen? We gaan de Brake Force Display coderen. We gaan kijken wat voor opties we met Bimmercode daarin kunnen aanpassen. En we gaan het gewoon inschakelen en even testen wat het precies doet. De Brake Force Display is eigenlijk bedoeld voor bijvoorbeeld op het circuit. Als je iemand dicht achter je hebt rijden en je moet een keer een noodrem maken, dan gaan de lichten aan de achterkant knipperen, waardoor ze dus ja, gewaarschuwd worden dat jij hard remt. Kan ook handig zijn bijvoorbeeld op de snelweg als je een keer een noodstop moet maken of misschien wel ergens binnen een doorweggetje. Dus het is eigenlijk een soort veiligheids iets wat je kan aanzetten in je auto. Bij sommige auto's staat het ook al aan, bij sommige auto's nog niet. En met Bimmercode ja, kun je het heel makkelijk aanzetten, maar ook fine-tunen. Je kunt bijvoorbeeld zeggen dat je niet 3 keer knippert, maar 5 keer knippert. Ik ga jullie alles zo laten zien, stap voor stap. Laten we snel in de auto gaan zitten en dan gaan we de boel activeren en dan kunnen we het daarna even gaan uittesten. Zo, we zijn in de auto aangekomen. We gaan nu de Brake Force Display coderen. Zet ten eerste even je telefoon in vliegtuigmodus. Doe de OBD2 adapter in de OBD-poort van je auto. Zorg er wel voor dat je een OBD-adapter gebruikt die geschikt is voor Bimmercode. Check even de Bimmercode website voor welke adapters er allemaal beschikbaar zijn om met Bimmercode te kunnen coderen. Ten tweede, je moet ook de Bimmercode app hebben, de betaalde versie. Dus koop die ook even via de App Store of de Play Store. Zet dus je telefoon in vliegtuigmodus. En zet je Bluetooth aan. Zorg dat je wifi uitstaat. Want je wil verder gewoon niet gestoord worden. Als je aan het coderen bent en je wordt gebeld of je krijgt e-mailtjes binnen. Dat kan soms het proces verstoren. En dat wil je niet. Nou, als je die stappen hebt uitgevoerd. Dan is het even voor de zekerheid nog even je gordel omdoen. Het hoeft niet per se. Maar het kan soms voorkomen dat de auto in slaapmodus gaat. En doordat je gordel omdoet, gebeurt dat niet. Daarna pakken we de Bimmercode app erbij. Druk op de connect button. En als het goed is moet hij gelijk gaan connecten. Gebeurt het nou niet, dan kan het best zijn dat je eerst je telefoon nog even via Bluetooth handmatig moet koppelen met je OBD2 adapter als je dat nog niet had gedaan. Vind je jouw OBD adapter nou niet terug in je Bluetooth lijst, druk even op het knopje op de OBD adapter. Dan gaat hij synchroniseren. Dan kun je verbinden met je telefoon. En als je daarna de Bimmercode app opent en op connect drukt, dan moet die als het goed is connecten. Selecteer welk voertuig je hebt. Nou, ik heb een F31 3 serie. Die staat hier al op. Druk op continue. Nou, nu gaat hij de auto uitlezen. Hij gaat alles uitlezen wat er beschikbaar is. Welke modules, welke control units, welke opties allemaal te coderen zijn. Dit kost wat stroom, dus zorg er ook voor dat je lampen uit zijn, zet je airco uit, zet alles wat stroom eet en wat stroom gebruikt, zet dat uit. Dus ga ook niet je stoelverwarming aanzetten of je telefoon opladen ofzo, dus alles wat stroom eet, zet dat uit. Voor de Brake Force Display moeten we 2 modules gaan nakijken op de settings. Bij veel auto's staat het soms al ingesteld. Maar er zijn wat instellingen die we dus kunnen fine-tunen om de Brake Force Display ja, wat naar wens in te kunnen stellen. De eerste module die we moeten gaan controleren, dat is de Front Electronic module. Klik die aan en dan gaat hij deze module uitlezen ja, welke opties er allemaal te coderen zijn in deze module. Het kan even een paar seconden duren afhankelijk van hoe groot en hoeveel opties te coderen zijn. Sommige modules zijn heel snel. Maar ja, de Front Electronic module is een module die heel veel dingen regelt in de auto. Verlichting, nou ook de Brake Force, maar eigenlijk heel veel elektronische dingen die aan de voorkant of achterkant gebeuren. Je hebt ook nog een Rear Electronic module, daar komen we zo meteen nog even bij terug. Nou, we zitten nu in de module. Nu scrollen we even naar de B van Brake Force Display. Nou, die komt hier tevoorschijn. Er zijn 3 settings die we even kunnen nalopen. Dat is de Brake Force Display type. Die moet op flashing staan. Nou, bij mij staat hij daar al op. De Brake Force Display Activation Speed. Ik zet die gewoon op 5. Dus dat betekent eigenlijk als ik bij 5 km per uur al heel hard zou remmen,
zou het al activeren. Maar je moet wel echt heel hard remmen om het te kunnen activeren. Dus bij 5 km per uur ga je dat niet redden. Maar ik zet het gewoon op de laagste settings. Dus ja, ook al rijd ik 20 of 30 km per uur en ik moet in één keer volop op de rem. Nou, dan wordt dit ook geactiveerd. Dan hebben we nog de Brake Force Display Activation Brake Force. Dat wil zeggen bij hoeveel force, bij hoeveel kracht de functie geactiveerd gaat worden. Nou, ik zet hem even nu op Weak. Ook omdat ik nu de video ga maken en ik jullie ook straks even wil laten zien wat het precies doet. En misschien laat ik het hier wel opstaan. Maar het wil niet zeggen als je het op Weak zet dat het bij elke remactie gelijk geactiveerd wordt. Want je moet behoorlijk hard remmen nog steeds om het te kunnen activeren. Maar we gaan het gewoon even uittesten. Mocht het te snel gaan, dan kunnen we hem altijd nog op medium of eventueel hard zetten. Maar ik zet hem dus nu even op Weak. Dan drukken we daarna op Code, Start Coding. Nou, nu gaat hij dus de opties die we net hebben aangepast, gaat hij doorvoeren naar de module van de auto. Nou, dit gaat relatief vaak heel snel. Sneller als de hele module uitlezen. Hij gaat nu al de ECU aan herstarten. Je krijgt soms ook wat foutmeldingen. Ik krijg bijvoorbeeld nu rijstabilisatie, beheers doorrijden. Dat is volkomen normaal. Die errors die worden gewoon na het coderen worden die weggeschreven weer, worden die gereset. En nou, blijf je toch nog errors zien, kun je altijd je auto even uitdoen en daarna aandoen. Als het dan nog steeds zo is, je krijgt ze niet meer weg. Dan kun je altijd nog een backup terugzetten. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Ook andere mensen die BIM-code gebruiken, heb ik het ook nog nooit meegemaakt. Het enige wat ik heb gehoord is van mensen die hebben gecodeerd met een auto, bijvoorbeeld met een zwakke accu. Of dat toch een telefoon was die gestoord werd. Of die de batterij leeg ging terwijl die aan het coderen was. Dat soort dingen. Dus je hebt het volledig zelf in de hand. Zorg gewoon dat je batterij van je auto gezond is. Zet de stroom uit in je auto, zorg dat je telefoon niet gestoord kan worden, zorg dat je genoeg batterij in je telefoon hebt. Dan kan er eigenlijk vrij weinig misgaan. Nou, we hebben nu de front electronic module gecodeerd. Nou moeten we alleen nog even de rear electronic module hebben. Die gaan we nu ook weer uitlezen. Nou, nu zitten we in de rear electronic module. En de brake force display settings staan gelijk bovenaan. Je hebt dus de brake force display lights. Die moeten op bremslichter staan. En die tweede optie, de Brake Force Display Flashing, bla bla bla, die kun je op 3 times per seconde zetten of 5 times per seconde. Dat wil zeggen hoe vaak de lichten gaan knipperen als je dus heel hard remt. Ik laat hem op 3 staan. 5 lijkt me net even iets te overdreven. Dan, ja, we laten het gewoon eens op 3 staan. We kunnen het altijd nog even op 5 gaan zetten om te kijken of het misschien toch nog leuk is. Maar ik laat hem op 3 staan. Dus bij mij stonden de opties hier al goed. Het kan best zijn dat het bij jou anders staat of dat het bij jou ook al goed staat. Dus ik hoef nu niet te coderen, maar staan het bij jou bijvoorbeeld op not active of staat er 5 times en je wil hem toch op 3 times, pas je het aan, druk je op code, hetzelfde principe als we net bij de front hebben gedaan. En dan ben je klaar. Dan kun je de app disconnecten en dan kun je de dongle uit je auto halen en dan ben je klaar. Nou, laten we even de Brake Force display nu gaan testen. Laat ik jullie zien wat het precies doet, hoe het eruit ziet. En eventueel, misschien heb je zelf ook interesse om dit te doen. Laten we nu snel eventjes naar een verlaten weggetje gaan. Dan zet ik de camera op voor jullie. En dan ga ik even een paar keer hard remmen om te kijken hoe die Brake Force display er nou precies uitziet. We'll be right back.
Zo, het eindresultaat is weer top geworden. Ben je nou ook geïnteresseerd in BIM-code? Check even de links in de beschrijving. Stuur me een privébericht als je vragen hebt. Ik help je graag. Ook ben ik bezig met een nieuwe website, www.webtuning.nl. Daar kun je binnenkort veel meer informatie teruglezen over BIM-code, maar ook over veel andere dingen wat te maken heeft met BMW en tuning. Hopelijk zie ik jullie bij de volgende. Vond je deze video nou ook leuk? Geef even een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal en hopelijk zie ik jullie snel weer. Yo!